die hoopt dat er over 100 jaar hier in Westdorpen vliegende auto's zijn. Kapot of verloren hebben wij een nieuwe medaille aangeschaft. Die zitten hier tussen. En ik had... Ja. Heb je al afscheid genomen? Ja. Nee. Of jij wilt er gewoon bij zijn over 100 jaar? Ja. En de gemeente. Foto maken. Er komt een rapportje ook nog bij. Oké. Ja.